Times in our lives, we all have pain, we all have sorrow. But if we are wise, we know that there's always tomorrow. Lean on me when you're not strong. I'll be your friend. I help you carry on. For it won't be long till I'm gonna need somebody to lean on. Please swallow your pride. If I have things you need to borrow, for no one can fill those of your needs that you won't let show. You just call on me, brother, when you need a hand. We all need somebody to lean on. I just might have a problem that you understand. We all need somebody to lean on. Lean on me when you're not strong, and I'll be your friend. I help you carry on. For it won't be long till I'm gonna need somebody to lean on. You just call on me, brother, when you need a hand. We all need somebody to lean on. I just might have a problem that you understand. We all need somebody to lean on. If there is a load you have to bear that you can carry, I'm right up the road and I'll share your load. If you just call me, call me, call me. Oh, you call me when you need a friend. Call me. Oh, you can lean on me when you need a friend. Oh, lean on me. Call me when you need a friend. Oh, you can lean on me. Call me. Call me. We all need somebody to lean on. Yes, we all need somebody to lean on. Goedemorgen, welkom bij Upstream. Misschien vraag je af, waar ben ik terecht gekomen? Misschien ben je wel speciaal gekomen voor Menno. Jij ook van harte welkom. Vanochtend wordt geïnterviewd door Peter, super bijzondere gast. Volgens mij zat je van de week nog in Dubai, hè, om allerlei CEO's te coachen en noem maar op. Nou, allemaal extreme dingen gedaan, daar gaan we zo veel meer van horen. Maar bij Upstream proberen we eigenlijk altijd programma's te organiseren die je op een laagdrempelige manier kennis kunnen laten maken met de Bijbel, met de God van de Bijbel. Het is een God waar wij zijn gaan geloven om allerlei verschillende redenen. Ik denk ook de verzameling van verschillende redenen. Dus we geloven dat zowel rationeel als in de ervaring, als noem maar op. Daar gaan we het zo verder over hebben. Ja, dat die Bijbel een goed nieuws heeft voor ons. En dat die God een relatie met ons wilt. Nou, nogmaals, ga je straks allemaal veel meer over horen. Maar ga lekker achterover zitten, laat het over je heen komen. En maak het mee. We verwachten verder niks van je. Goed, we gaan verder met het programma. Er staat ons allerlei moois te wachten. En voordat we dat gaan doen, wil ik graag met je bidden. Nou, we geloven dat bidden is eigenlijk gewoon praten met God. En we geloven echt dat we zo kunnen communiceren en dat hij ons hoort. Nogmaals, als je dat niet gewend bent, voel je vrij om er wel of niet bij mee te doen. Ik zal bidden.
Goede God, lieve Vader, Heer. Ik geloof dat ik u zo mag noemen, Heer. Op basis van hoe u zich laat kennen, Heer. Door de Bijbel, Heer. Door persoonlijke relatie. Heer, en ik wil u zo danken, Heer, dat we deze ochtend hier mogen zijn met zoveel. Heer, dat Menno hier ook is om een stuk van zijn verhaal te delen. Over hoe u actief bent geweest in zijn leven. Over hoe hij u ervaart. En ik hoop heel erg, Heer, dat we u beter mogen leren kennen deze ochtend. Heer, ik heb geen idee hoe we hier zitten. Ik geloof dat u ons allemaal helemaal kent. Zelfs beter dan wij onszelf soms. Heer, en misschien zit u weer wel met groot verdriet. Heer, omdat we beseffen dat we in een wereld leven, in een tijd leven waar veel ellende plaatsvindt. Heer, misschien herkennen we dat helemaal niet, zijn we hartstikke opgewekt, hebben we zin in de toekomst. Heer, ik geloof dat de boodschap van uw woord, de Bijbel, dat die voor ons allemaal geldt, Heer. Of we nou tussen haakjes heel succesvol zijn, of misschien schijnbaar niet succesvol. En gaan de dingen anders dan we hadden gehoopt. Heer, u wilt ons ontmoeten op de plek waar we nu zijn. En ik wil u zo vragen of u ons deze ochtend iets wil laten ervaren, Heer, van uw liefde. En misschien wel onze gedachten wil prikkelen met goede vragen. Of misschien wel ons onder de indruk wil laten komen, Heer, van dat wat men ook heeft meegemaakt met u. En ik wil u zo vragen of u deze ochtend wilt zegenen. Heer, dat vragen we u niet zomaar. Heer, maar dat vragen we uit genade. In Jezus' naam. Amen. Goed. Als je hier vaker komt, dan weet je dat we nog wel eens gebruik hebben om een gast of een thema te introduceren met live muziek. Nou kwam er inderdaad ook een liedverzoek bij Menno vandaan. Maar dat was zo specifiek en typisch dat ik niet zag zitten om dat live te coveren. Dus we gaan nu kijken naar een introductievideo van Menno met die muziek erachter. En ook gelijk een kleine indruk van wie er zo op het podium komt zitten. Ik zou zeggen, geniet ervan. En ik hoop dat het een mooie ochtend wordt. En ik heb er ook vertrouwen in. Laten we kijken. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took at me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the... Hey, you make me a believer, believer. Hey, break me down, you build me a believer, believer. Zo, daar kwam een hoop voorbij in 2 minuten. Welkom Menno, fijn dat je er bent. Waarom dit muziekje? Goedemorgen allemaal. Waarom dit muziekje? Nou, ik heb ook heel lang gezegd dat pijn is voor mij een soort van leermeester. Ik leer ontzettend veel door pijn, in pijn. Ik heb een soort van natuurlijke neiging naar discomfort. En een klein voorbeeld, dingen die je dan ziet. Hoe dichter ik bij een ervaring met de dood kom, hoe meer ik leer over het leven. Als ik diep ga met een fysieke inspanning, wat er eigenlijk gebeurt in mijn brein ook, is dat mijn rationele denkvermogen eventjes wat minder energie krijgt en dan voel ik meer. Dus tijdens al die gestoorde acties, ik voel me zo in het moment. Ik ben zo daar dat ik denk, wauw, dit is een heel fijne manier van leven. Dus pijn is een soort van context waar ik heel veel weerstand bij heb en tegelijkertijd ontzettend me toe voel aangetrokken. Ja, dan zie je maar hoe verschillend mensen kunnen zijn. Ik voel me heel comfortabel bij comfortabel. En ik heb een hekel aan pijn. Maar goed.
Ik las over jou op despreker.nl. Daar kom jij voorbij en word je aangeboden ook als spreker. Ik zag ook je dagtarief. Ik hoop niet dat je die rekening stuurt, want dan is ons budget voor dit jaar op en voor volgend jaar. Daar stond, kapitein Menno Bakker is een militair officier, diplomaat en leiderschapstrainer. Tijdens zijn militaire missies heeft hij extreme crisissituaties meegemaakt. Deze ervaringen hebben hem een diep bewustzijn en een sterk verantwoordelijkheidsgevoel bijgebracht. Hij voelt zich thuis in conflictgebieden en crisissituaties, of dat nu in Afghanistan is, in een klaslokaal, een bestuurskamer of zelfs in iemands gedachten. Daar ben ik benieuwd naar. Menno is momenteel werkzaam als adjunct-professor op internationale top business schools. Hij heeft een academische achtergrond in communicatiewetenschap, organisatiewetenschap, business development en executive business administration. Menno is werkzaam geweest in Nederland, Afghanistan, het Caribisch gebied, Malta, Madrid, Emiraten, Saoedi-Arabië, Sri Lanka en Amerika. Dus een hoop stempeltjes in je paspoort. Ja, hou maar op. Waar was je? Je hoorde het net. Je bent vannacht terugkomen vliegen uit? Dubai. Dubai, ja. Emiraten. Ja, gelukkig. Vanochtend na de staande houding van de politie doorgereden naar huis en even geslapen. En je bent er weer. ik ben er weer. Heel goed. Heerlijk. Het sluit af met, om de balans tussen lichaam en geest te behouden, doet hij aan triathlon, crossfit en springt hij af en toe uit een vliegtuig. Nou, we hebben het gezien. We gaan maar even heel ver terug, want we hebben elkaar heel lang niet gezien. Maar de tijd dat we elkaar leerden kennen gaat lang terug. Kun je dat nog herinneren? Ja, zeker. Ja, dus heel in het kort. Trouwens, jammer dat ik jullie gezichten niet kan zien. Het voelt een beetje een soort van wij zijn nu. En ik heb heel erg de neiging om dan gelijk dat te veranderen. Ga ik nu niet doen. Komt straks wel, misschien. Dus dan weten jullie al, misschien gaat er wat gebeuren. Be prepared. Ja. Nou, ik ben geboren in een gezin. Papa was dominee. Mama zat in het onderwijs. 3 zussen, allemaal ouder. Ik ben de Benjamin. In een dorpje hier heel dichtbij opgegroeid. Dus Apeldoorn, dat zijn mijn roots. Keizersdijk, lekker nitraatbommen gooien en zo. In deze tijd van het jaar. Geweldige tijd gehad. Heel veel geskateboard ook, stationsgebied. En op een gegeven moment moesten we naar catechisatie. Dus een soort van verplicht nummertje. Zit je dan in een ruimte en dan krijg je een kopje thee. Moet je 2 uur lang luisteren naar iemand die super geenthousiasmeerd gaat praten over het evangelie. Puntje. En op een gegeven moment kwam er zo'n soort van verschijning binnen. Met lang haar en heldere ogen. En ik dacht, wauw, wie is dat? Nou, dat was Peter. Toen had ik nog lang haar. Lang krullend haar, echt machtige vertoning. En toen dacht ik, oké, als hij christen is, ja, dat is wel gaaf. Dat vind ik ook wel mooi, zo wil ik ook wel worden. En hij is ook nog succesvol en hij is wel gearticuleerd en hij kan goed denken en zichzelf goed uitspreken. En. Dus dat was eigenlijk mijn eerste ontmoeting met de verschijning van Peter. En hoe oud was je? Ja, toen was ik 11 of 12 jaar, rond die leeftijd. Ja. Je hebt er niet slecht van geslapen over. Nee, onvergetelijk. Ja. Tot dit moment, ja. Mooi. Hey, ik ging even naar je LinkedIn-profiel kijken. En daar scroll ik eventjes snel doorheen. Apeldoorn, want waar ben je geboren? In de gemeente in Ommen, Lemelerveld. Oké, je hebt maar kort gewoond. 9 maanden gewoond, toen verhuisd naar Apeldoorn. En dat was vanwege het feit dat je vader beroepen werd als dominee? Hij ging toen studeren, dus om diverse redenen zijn we verhuisd. Hij voelde inderdaad sterk een roeping om theoloog te worden, om dominee te worden. Toen zijn we verhuisd naar Apeldoorn, was ik 9 maanden. En mijn eerste 8, 9 jaar waren aan de Bilitonlaan bij Orpheus. En daarna zijn we verhuisd naar Klarenbeek, ja. 19e. En daarna weet ik veel hoe vaak ik ben verhuisd. Precies. Maar toen ging de wereld open. Ja. Ik zag op je LinkedIn-profiel wat studiedingetjes voorbij komen. Je startte op de Heemgaard hier in Apeldoorn. En toen de VWO Sprint zag ik nog 1 jaar. Dat snapte ik niet helemaal, want je hebt 6 jaar, 5 jaar op de Heemgaard gezeten, VWO. De Sprint is een verkorte VWO-opleiding, maar die had je toen toch al klaar? Nee. Oh, oké. Je had nog een korte sprint nodig. Correct. Oké. Nou, toen kan ging wel. Ja. D66 kan wel. Ja, oké.
Oké, ik had niet gedacht dat we dat gingen promoten vandaag. Zeker niet. Toen deed jij ik denk een soort van tussenjaar, Evangelische Hogeschool Amersfoort. Wist je niet zo goed wat je met je leven aan wilde? Wat? Jawel, Jan, was geforceerd. Oh, dat moest Ja. van huis uit. Ja. Oké. Nee, ook de gedachte, mijn gedachte, moet je voorstellen. Heb ik VWO afgerond en dan begint de vrijheid. Mijn doel, golfsurfen op Bali. Een van die eilandjes bij Bali. Een jaar lang, ik had gespaard, ik kon goed sparen. Uitgestelde behoeftebevrediging. En toen dacht ik, nou, ik ga naar Bali. Nou, een aantal dingen gebeurden in mijn leven. En voordat ik het wist, 3 keer knipperen met mijn ogen... woonde ik ineens in Amersfoort en ging ik naar de Evangelische Hogeschool. En mijn beeld, want we zeggen heel vaak ja of nee tegen een bepaald soort beeld dat we hebben. Mijn beeld van mensen die naar de Evangelische Hogeschool in Amersfoort gaan... is dat ze lijken op Jan-Peter Balkenende. En dan de vertraagde versie. Oh. Weet je wel, echt gewoon... golfsurfen. Ja. Dat is moeilijk. Maar dat jaar was voor mij wel echt episch. Dus daar... Nou ja, ik hou niet van falen. Ik wil het wel graag goed doen. Dus als je naar een vak gaat waarbij het doel is om de Bijbel te leren kennen... Ja, dan ga ik wel Bijbel lezen, want ik wil dat niet falen. Oké. Dus ik ging Bijbel lezen. En zodra je Bijbel gaat lezen, krijg je een soort van waarschuwingsstickertje. Ja, let op wat er gaat gebeuren. Want als je dat soort woorden tot je laat doordringen... dan wens ik je heel erg veel succes. Dan gaat er iets gebeuren. Dus ook bij mij. En mijn leven is daar wel echt maximaal omgedraaid. Ja. Dus mijn doel voor mijn 30ste DJ zijn... of baas van een oliebedrijf en dan miljonair... Nou, het ging even iets anders. Ja. Dus voordat ik het wist, sliepen er allemaal dakloze mensen in mijn kamertje. En gaf ik al mijn kleren weg, mijn schoenen weg. En begon het hart dat ik had... echt op een hele andere manier te kloppen. Ja, mooi. Daarna ging je toch aan de studie. In Utrecht zag ik Bachelor Information and Communication Science. Wat je ging doen, dat volgde nog met een master. Daar in Utrecht zag ik toen Europees Instituut BAC, Master Coaching and Counseling, er nog achteraan. Toen ging je naar de KMA. Ja. Toch? Ja. In 2010. Ook nog gewerkt tussendoor. Ja, die komt straks, die lijst. Oké. Want je hebt een hoop gedaan. Die ging naar de KMA voor om je officiersopleiding. Waarom wilde je het leger in? Dat was een droom die ik al een hele tijd had. Dus ik weet dat ik rond de 16 jaar met mijn vader naar Arnhem ging. En dat was dan zo'n banenmarkt van de landmacht. En ik was me een potje aangetrokken tot die masculine wereld... van mensen die als één machine kunnen functioneren... gedreven zijn, hoog niveau van testosteron... maar ook heel veel duidelijkheid, heel veel kaders, heel veel veiligheid. Gewoon heel fijn. Ik dacht, ja, dat is geen werk. Als je dat mag doen, dat is zo gaaf. Ja. En nou ja, wederom, mijn ouders zeiden... ja, mag niet, willen we niet. Daar ben ik ze nu heel dankbaar voor. Maar op dat moment was het nog één grote woede. Ik was niet echt de makkelijkste. Dus ik moest studeren. Dus heel veel van die dingen was een soort van obedience aan hun gedachten. Ja, gehoorzaamheid, ja. Zeker gehoorzaamheid. Echt alles gedaan om daar onderuit te komen. Maar met name als mijn moeder iets zegt... ja, beter dat je luistert. Ja. En het mooie is ook dat ze altijd gelijk heeft. Ja, dus maar dat is achteraf. Achteraf, ja. Op dat moment, ik trok dat heel matig. Ja, nee, precies. Hey, daarna ging je nog verder studeren, ook op de militaire academie. Crisismanagement, ik zag situational leadership, servant leadership, Gordon communication. Dat is niet de Gordon die wij kennen, denk ik, hè? Hey, ook weer over beelden. Ja, die communicate niet zo heel diep over het algemeen. Nee. Krulletjes, ja. Ja, militaire strategieën en negotiation, dus onderhandelingen. Ja, dat ging je leren. Daarna ging je naar het Blanchard Instituut, waar je soortgelijke dingen... zal verdiepende studie zijn geweest. Daarna, alsof het nog niet... Ik zou een keer denken van je bent klaar met studeren. Maar toen ging je naar de Universiteit van Malta om criminologie te studeren. Daarna ging je naar Yale, de universiteit... waar je gedragswetenschappen en economie... en cijfer summa cum laude, hè? Ik moest nog even opzoeken, maar dat is alles boven de 9, hè? Ja, en dan zo'n woord verkeerd spellen.
Ja, het stond er nu netjes goed in. Ja, zeker. Ik belde hem op. Ik zeg, als je summa cum laude bent geslaagd ergens, schrijf het dan met dubbel M. Ja. Hij heeft het gecorrigeerd. Het is intellect verkeerd. Was niet gemeen bedoeld, hoor. En de laatste die ik tegenkwam was de business school in Spanje. Die je dan ook nog even je MBA hebt gedaan. Goedemiddag. Ik was wel blij dat ik de middelbare school had afgerond. Een hele lijst. En inderdaad, ik loop ook nog even door je werkzame leven heen. Ik vind het prachtig. Het was smullen. Je begon tijdens je studie in Utrecht. Heb je nog een internship in de Tweede Kamer gehad. De Tweede Kamer, de Staten-Generaal. En toen business consultant. Nog een jaar en een maand gedaan. En even kijken. Toen, ja, de officiersopleiding is natuurlijk ook meteen je werk. Hè, dus dat staat er uiteraard ook tussen. Op een gegeven moment mocht je dan ook met dit mooie pakje verschijnen. Zeg maar indrukwekkend. En het bijzondere is, vandaag is je laatste dag als kapitein. Hoe dat? Ja, dat kan je haast niet plannen. Ja, vandaag is mijn laatste officiële dag binnen het wapen van de Marechaussee, van Defensie. Dat is al een hele tijd in de maak. Maar het is ook oprecht wel lastig om een club van hele toegewijde gave gasten, om dat los te laten. Dus het vertrouwde inruilen voor het onbekende. Dat is een transitie die niet heel makkelijk gaat. Maar heel veel dingen in mijn leven gaan dat er zit iets in en dat moet eruit. Dus net als die sportevents, het zit erin en het moet eruit. Defensie, het zit erin en het moet eruit. Dus dat is dit ook. En nu is het tot een einde gekomen. En ik merk dat het volgende gedeelte van mijn leven, ja, het is ook weer een beleving. Ik weet een soort van richting waar ik naartoe moet. Ja. En het voelt haast, het is mijn beleving, dat dit echt de kentering is waarbij een deur sluit en een andere deur open gaat. In de voorbereiding voor dit gesprek dacht ik ook, ja, eigenlijk gaat het over kleur bekennen. Gewoon radicaal kleur bekennen. Dus de tijd waarin we nu leven, dus kwaad is goed en goed is kwaad. Alles wordt zo twisted verkocht nu. Als je kijkt naar open Netflix, hoeveel er gaat over vormen van hekserij. En Wicked, en hoe leuk het allemaal is. En hoe je kan leren aan kinderen hoe je een spreuk kan uitspreken. En dan gebeurt het ook nog. Nou, in die tijd merk ik nu dus dat de tijd begint te dringen. Iets waarin je onderscheid maakt tussen de opkomende duisternis en het verdwijnende licht, zeg maar. Ja. Exact dat. Voordat we te veel in een jargon gaan. Ja, we komen er straks spreken. nog later op terug. Ja. Maar ja, absoluut. En dus wat ik ook ervaar van binnen is, het is tijd om kleur te bekennen. Want ik kan heel lang luisteren naar mensen die echt hele slechte dingen zeggen, heel immoraal dingen doen. En nu is het tijd om te zeggen, maar waar zit jij dan? Kies je echt voor licht? Niet alleen in woord en spraak, maar ook van binnen. Met God ook. Ik denk dat bijna iedereen in de wereld wel gelooft in God. Dus dat woord is helemaal verpauperd. Maar durf jij na te volgen? Ja. Durven jouw handelingen te spreken? Het werk van jouw handen, jouw acties, nog sterker. En ook in de wereld van spionage bijvoorbeeld. Waar zijn mensen het meest en makkelijkst te manipuleren? In alle dingen die ze in het geheim doen. Want je publieke persoon is allemaal prima. En dan wie je bent thuis is al vaak alweer een beetje anders. Maar wie jij bent als je alleen bent. Als dat niet aligned is, als dat niet met elkaar overeenkomt. Als je dus niet volledig authentiek bent, dan ben je heel makkelijk wankelbaar en manipuleerbaar en beïnvloedbaar en stuurbaar. Ja. We komen er straks nog op terug wat die keuzes voor jou betekenen. Je ging verder bij de Koninklijke Marechaussee, waar je verantwoordelijk was voor de bescherming van de Royal Family, van ons koninklijk huis. Je werd nog gedetacheerd in Afghanistan voor 5 maanden. Ik zag nog voorbij komen, in Haiti ben je geweest om voor de Marechaussee te werken. In combinatie met de marine. Ik zag nog voorbij komen dat je toen ging een PhD-voorstel maken. Heb je dat nog afgerond? Of heb je alleen een voorstel ingeleverd? 2 keer voorstel. Oké, en toen dacht je, het is mooi geweest. Nou, moet je voorstellen, 4 jaar lang nadenken en lezen en spreken over een boek wat niemand gaat lezen. Ja, dat vond je jammer uiteindelijk.
Ik vond de titel heel gaaf. Ik was toen meer statisch gevoelig. En ik moest uiteindelijk weer kiezen, een soort van golfsurfen of de EA. En nu was het PhD of weer iets totaal anders. En dat totaal andere, dat sprak me aan. Uiteraard veel meer aan. Ja. Dat deed je bij de Koninklijke Marechaussee. Daar kwam je in Curaçao terecht. Daarna in Sint Maarten. Daarna weer terug in Curaçao. Die hele periode duurde 4 jaar en een maand. Waar je ook met mensenhandel te maken kreeg. Met narcotica, met gewapende overvallen en al dat soort zaken. Waar je verantwoordelijk was voor het aansturen van een team. Toen ben je naar Spanje vertrokken, daar was je nog niet geweest. Daar heb je 5 jaar en een maand gezeten als diplomaat, zeg maar. En dat ging dan ook veel over contraspionage. Wat is contraspionage? Spionnen ontmaskeren? Nou, het verhaal, dit is heel veel zo'n contraterreur. Contraterreur is eigenlijk het grootste element daar. Dus een radicaal gedachtegoed wat het vermogen heeft om een samenleving te ondermijnen. Oh ja. Dus je moet je voorstellen, er zit hier nu 1 iemand in de zaal. Die doet dit, boem. Nou, dan wordt dat zoveel maanden in de media gebroadcast dat er een vorm van angst ontstaat. Dus als je niet de samenleving weert tegen dit soort fenomenen, ja, dan krijg je angst. En bij angst is zowel de samenleving goed stuurbaar als controleerbaar. Ja. En met name contraterreur was een groot onderdeel van mijn werk. En mensenhandel en mensensmokkel. Ja, ja. Het klinkt voor mij... toen ik het las allemaal, toen moest ik meteen aan een James Bond film denken. Het klinkt allemaal een beetje als James Bond. Heb je dat zelf ook zo ervaren? Snelle auto's. Ja, snelle auto's, mooie vrouwen. Jij werd daarnaast ook nog associate professor, zeg maar, in de opleiding in Spanje. Dat doe je ook nog steeds, hè? Ja. En je bent al heel veel jaar, 15 jaar al ruim, heb je je eigen bedrijf, waar je mensen begeleidt en coacht. En dat is ook hetgeen waar je voor een deel mee verder gaat natuurlijk. Je moet ook je inkomen... we zagen nog wat dingen voorbij komen als sportafdeling, zeg maar. Het parachutespringen. Ik herkende meteen ook vliegveld Teugen daaronder. En het ding wat me ook intrigeerde, dat was die Ironman die jij hebt gedaan. Ik bedoel, ik ben zelf niet zo sportief. Zeker niet op dat niveau. Absoluut niet zelfs. Maar even voor het idee. De Ironman is een lange afstands triathlon die bestaat uit 3,8 kilometer zwemmen. Dan ben ik dus al 26 keer verdronken. Maar jij zwemt dat. En dan zou je denken, nou, dan ben je klaar, mooi. Nee, daarna is het 180 kilometer fietsen. En 42,2, oftewel een marathon hardlopen. En dat allemaal op 1 dag. Een totale afstand van 226 kilometer. Ik las, het is de zwaarste eendags endurance evenement ter wereld... met een tijdslimiet van meestal 16, 17 uur. Wanneer kwam je binnen? 12 uur 42. Dat had ik al wel verwacht, ja. Wat is de volgende uitdaging? Want als je dit hebt gedaan, dan is het toch een keer klaar, zou je zeggen? Ja, daar werkt mijn brein dus niet goed op. Oh, oké. En dan word je oud en dan sterf je. Oh, ja. Nou, de volgende uitdaging hebben we het ook over gehad. Dat noemen ze de Marathon des Sables. Is er iemand die dat kent, toevallig? Marathon des Sables. Niemand? Ja, daar eentje. 1 hand. Ik wou zeggen, dan kan ik echt alles zeggen als niemand het weet. Maar de Marathon des Sables noemen ze een ultramarathon. Dan heb je 6 dagen de tijd om met al je eten en al je kleding... en alles wat je nodig hebt in een rugtasje... door de woestijn te rennen in de Sahara... waarbij de temperaturen tot 50 graden kunnen gaan. En dan de afstand voor dit jaar is 270 kilometer die je aflegt. En dat is wel een uitdaging. Ja? Oh. Ja, dat snap ik dan weer niet. En ook eerlijk, hè, want de persoon die hier nu zit... ik kan dat nu nog niet. Dus ik heb nu ongeveer nog 4 maanden de tijd... om dit lichaam zo te trainen... dat ik hopelijk dat ik het wel kan. En doorgaans is het niet zo dat je fysieke fitheid tekort schiet... maar het is meer de hitte. Oh, de hitte. Ik dacht je mentale ook doorzetten. Nee, omdat je verliest zoveel mineralen. Water wordt wel aangeboden, maar als je je mineralen niet goed checkt... dus als je niet weet hoeveel je zweet... wat voor mineralen er in je zweet zitten... dan ben je binnen 1 of 2 dagen al klaar. Want je loopt door mulzand. Gewoon duinen van zand...
Ja, en dan dagenlang ben je aan het rennen. Ik weet nog dat ik in Frankrijk met de kinderen Dune de Pilat opging. Dat was ook Mulzand. Daar was ik ook dagenlang uitgeteld. Het is ook zwaar. Ja. Hey, ik zag dat jij online op diverse plekken masterclasses geeft. En ik zag er ook eentje voorbij komen met de titel Crack the Code. Mastering Body Language for Professional Success. Ik weet me nog te herinneren, we hebben een leuke trip gemaakt toen wij na lange tijd elkaar weer tegenkwamen. Je was toen hier met je vriend, die er nu ook is, Rutger. En we hebben een afspraak gemaakt van, hey, leuk, lang geleden, laten we eens bijpraten. We zijn toen een dagje naar Texel gegaan. En in dat gesprek merkte ik die body language. Want steeds opnieuw zei je iets over wat je mij zag doen. Als ik, weet ik veel, ergens krabde of mijn hand trilde of wat het ook was. Alles had een betekenis wat er uiteindelijk voor zorgde dat ik zelfs niet meer durfde te krabben als ik jeuk had. Want ik dacht, wat zou dat betekenen? Welke onzekerheid straal ik nu weer uit? Of waarom is body language zo belangrijk? Dat is een goede vraag. Hoe lang hebben jullie? Kort. Kort, oké, check. Er zijn een aantal theorieën die volledig verkeerd worden uitgelegd. Maar doorgaans, als ik jullie vraag naar een mening... bijvoorbeeld, hoe vind je dit tot nu toe? Dan zal de meeste mensen zullen zeggen... ja, vinden we positief. Dus met woorden kunnen we alles zeggen. Maar als je het echt niks vindt... dan kan je nog steeds met woorden heel makkelijk zeggen... ja, vind ik niks. En wat er dan wordt gezegd in de theorie... is dat het grootste gedeelte van wat je communiceert over je echte mening... dat zeg je met je lichaam. Je bedoelt dat je dan zegt, ik vind het positief... maar je straalt iets anders uit. Al nee schuddend met je hand, ja, dit is echt fantastisch. Ja, precies. Dat stuk body language kan ik nog volgen. Maar jij hebt dus echt de kleinste dingen. En heb je dat nou ook geleerd voor... want je hebt heel veel mensen ondervraagd... als werk, je was ook aanklager... meen ik me te herinneren. Hulpofficier van justitie. Ja. Dus er kwamen mensen voorbij, niet mega veel, maar het kwam wel voor. En bijvoorbeeld als het gaat over leugendetectie... en ik train ook mensen in leugendetectie... wat wordt er niet gezegd dat je wel kan zien? Het leuke is ook, in elke relatie trouwens... is dat als je daar meer op gaat letten... dan verrijk je je taal zoveel... Want je hebt niet één dimensie. Ja, maar hij zei dat. Ja, maar zij zei dat. Of in business van, kunnen we die persoon vertrouwen? We willen een merger doen met dat bedrijf of een bedrijf acquireren. Maar als je gaat letten, wat gebeurt er dan letterlijk onder de tafel? Omdat je benen zo ver of je voeten zo ver af zijn van je hoofd... vergeten we helemaal om elke uiting van nervositeit of stress... te onderdrukken bij ons benen. Mm-hmm. En als je ziet dat iemand een bepaald soort gedrag geeft... noemen we dat dan baseline gedrag... En ineens is er een verandering. Ja, dat zei je ook nog recent. Toen hadden we contact via een videocall. Toen zei jij, je zag alleen mijn gezicht. Maar je zei, je schudt met je benen. My goodness, ik kan zelfs geen beeld meer gebruiken als ik met hem praat. Jij zult straks een hoop gesprekken hebben in de foyer, denk ik. Ja, en het is ook gewoon leuk. Dus stel dat je in een bedrijf werkt en je hebt meetings... en de meetings zijn boring... En dan kan je dit gaan trainen. Gewoon elke uur kan je gaan trainen. Want wat er niet wordt gezegd, wordt wel gecommuniceerd. Ja. En ja, ik vind dat ontzettend boeiend. En nou ja. Nou wil ik iets doen wat ik best een beetje spannend vind. Want ik zag jou heel veel dingen doen, ook met mensen in zalen en zo. En dat zijn natuurlijk allemaal... Het zijn natuurlijk allemaal zalen van mensen die vanuit een bedrijf daar komen... en die wat moeten leren en noem maar op. En zo zijn we zijn hier gewoon gekomen en we hebben geen idee wat we moeten verwachten. Dan dacht ik, zou ik het durven om Menno iets met deze zaal te laten doen? Ja, dat vond ik heel spannend. Dus ik heb uiteindelijk wel gezegd, laten we het proberen. Maar doe een beetje voorzichtig met... want anders komen mensen niet meer terug, vrees ik. Maar laat zien wat je normaal doet en vooral waarom. Ik voel me nu heel ongemakkelijk. Ook. Zo, dat gebeurt niet vaak. Nee, mag ik? Ja, ga je gang. Ga ik ook gewoon bij staan. Lekker dit, trouwens. En ik kan jullie zien, boem. Nu wordt het anders. Een gaaf pak, trouwens. Netjes, ja. Oké, nou...
Ik voel me gelijk zo'n entertainer. Ik zeg van, motivatiespreker. Ben ik niet, kan ik wel zijn. We gaan een oefening doen. En de oefening is als volgt. En is ook gebaseerd op bepaalde gedachten. Als je hier voor de eerste keer komt, dan ben je vaak heel erg bewust van... oké, wat is de afslag, waar moeten we naartoe? Soms bereid je het voor. Is hier iemand voor de eerste keer? Ah, ja, check. Nou, ik ga niks bijzonders vragen, hoor. Dus hey, top, dankjewel. Als je hier voor de tweede keer komt, dan wordt het al iets gemakkelijker. En de derde keer denk je eigenlijk niet meer na. Nou, als je dan hier vaker komt, vaak hebben mensen al... oh, dat is mijn rij, dat is mijn plekje. Een soort van gemak en comfort op de plaats waar je bent. We zoeken heel snel naar een vorm van homeostasis. En op het moment dat we daar een beetje mee gaan spelen... dan verandert de hele dynamiek. En ik wil een oefening gaan doen... die ook gericht is op vorm van communicatie... maar ook die dynamiek een beetje verandert. En dit gaat over het jezelf openen voor een vorm van discomfort. Want ik geloof dus dat... leren is altijd iets doen wat je nog niet hebt gedaan. En iets doen wat je nog niet hebt gedaan is een beetje oncomfortabel. En hoe beter je oncomfortabel kan zijn, hoe sneller je kan leren. Nou, dat is een beetje de gedachte. Wie ziet zichzelf als iemand die best wel goed kan communiceren... en ook wel een soort van leidertje is? Mag man, vrouw zijn, maakt mij niet uit. En die ga ik ook vragen om hier naartoe te komen. Dan weet je dat alvast. Ja. Wil de echte leider zijn hand opsteken? Zie ik het? Ja, mag ik? Ja. Durf je het aan? Nou, applaus dan. Hoppa. Oh. Het leuke is dat ik weet wel redelijk wat er gaat gebeuren. En jullie hebben geen idee. Dus nu begin ik heel ontspannen te worden. Ja. En hoop ik dat het soort van gevoel van discomfort bij jullie begint toe te nemen. Wel een kans om een selfie te maken. Kan ook nog. Ja, tekenen van discomfort is bijvoorbeeld als je aan je gezicht ineens gaat zitten. Of in je nek gaat kriebelen. Dus al die mensen, ik zag daar een paar mensen... die beginnen gelijk zo... beetje onrustig te gaan zitten, fidgeting. Nou, dat is dus lichaamstaal. Ja. Maakt mij heel ontspannen. We gaan een oefening doen, duurt ongeveer 1 minuut. Jij bent de missieleider van deze oefening. En het is eigenlijk heel makkelijk. We gaan een spelletje doen met een aantal regels. De regels zijn als volgt. Jullie krijgen straks als groep 1 minuut de tijd... om van rij te veranderen. Om te zorgen dat je niet meer zit naast de persoon naast wie je nu zit. En al je spulletjes mee te nemen. Dus ik zal het nog 1 keer herhalen. 1 minuut de tijd om van rij te veranderen. Al je spulletjes mee te nemen. En je zit niet meer naast de persoon naast wie je nu zit. De stellen mogen samen blijven. Als je als stelletje bent gekomen... de minuut is nog niet begonnen. Blijf maar lekker zitten. Jullie lekker wel Nederlanders. Oh, luister nou eens even. Wat een actie, hè? En ineens komen ze in Nederland in beweging, dames en heren. Bij Upstream. Boom. We gaan straks beginnen, dan hoor je een muziekje. Maar dit is het belangrijkste. Dit is de leider. Dit is de missieleider. En hij mag het voor elkaar boksen. Nou, volgens mij was de bedoeling dat er meerdere... Nee, alleen jij. Ja? Ja. En als we het niet redden om te zitten binnen 1 minuut... gaan we 10 squats doen. Ik heb geen horloge bij me. Ik ben in de tijd. Volgens mij, het tijdklokje komt daar wel. Er wordt straks muziek gestart en dat is het startpunt. Maar jij mag de club voorbereiden. Ik geef jou 30 seconden voorbereidingstijd. En als ik zeg go, dan gaat de muziek aan, gaat het telletje lopen. En dan gaan we allemaal bewegen. Nou ja, volgens mij is de opdracht niet zo moeilijk. Hoe laat gaan we starten? Je hebt nog 25 seconden. Ja, ik kan er jullie heel lang op voorbereiden. De missie is volgens mij duidelijk. Iedereen moet gewoon van plaats veranderen. En we moeten binnen 1 minuut weer zitten. Dus ja... Nog 10 seconden. Ga niet te ver van plaats veranderen. 1 plaats veranderen is ook al een plaats veranderen. Nee. Okay. 4, 3, 2, 1, 0, remmen. Ja. De muziek mag aan. Ja hoor. Kan ik al aftellen? 17, dat we minuten hebben, hè? Ja. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. U bent ook van plaats veranderd?
Let op, de tijd dringt. De tijd dringt. Nou, wilt u ook zitten, meneer? Graag zitten. Daar achteraan, graag zitten. Helemaal links achteraan, graag zitten. Nou, volgens mij is de missie binnen de tijd klaar. En het ging vanzelf. We wachten nog even. En dat was de tijd. Even voor de check. Heeft iedereen al zijn bezittingen meegenomen? Ligt daar een rood tasje? Dan weet ik al hoe laat het is. Korte reflectie. 1. Supergoed gedaan. Supergoed gedaan. Dus ik... Ja... En wat is je naam trouwens? Edward. Edward, ja, Menno. Hey. Hey, fijn, warme hand heb je trouwens. Ja. Ik zie aan je lichaamstaal nu dat... nee. Wat wel heel gaaf is dat op heel veel plaatsen in de wereld waar ik kom... vooral waar leiders dan deze rol gaan aannemen... zeggen ze, jij daar naartoe. Jullie daar naartoe. Jij dat. Terwijl wat er eigenlijk nodig is en wat jij echt perfect hebt gedaan... is als je weet wat je moet doen, zeker op het gebied van leiderschap... dan moet je niet gaan zeggen, jij moet dit doen, jij moet dat zo, een soort van micro sturen. Want die neiging hebben we vaak om onze eigen rol relevant te maken. Maar ik ben nu mijn vrouw kwijt. Dat kan je op heel veel manieren interpreteren. Ik hoop het niet. Ik hoop het niet. Waar zit de vrouw van? Dat is opgenomen. Daar? Nou, gevonden, bam. Wat ik heel mooi vind, en dit is voorbeeldig, dit is echt voorbeeldig... los van het feit dat we wel squats gaan doen, want er lag daar een tasje... het enige wat nodig is voor mensen is gewoon gestimuleerd te worden. Hé, we hebben nog 30 seconden. Kom op jongens, we kunnen dit. Aanmoediging. Dus allemaal hele eenvoudige manieren om mensen te motiveren... die de regels toch echt wel kennen. Dat is exact wat er nodig is. Dus echt wat mij betreft 100 punten voorbeeldig gedaan. En nu gaan we squats doen. Dankjewel. Menno? Super, applaus. Ja. Oh. Nu je toch bent... ja, ik was dus gisteravond nog in Dubai. Dit is Dubai chocolade voor jou en je vrouw. Dankjewel. Alsjeblieft. Yes. Oké. Volgens mij heb ik zelfs nog 1 minuutje om dit te doen... voordat we het hele programma echt te vervelend organiseren met tijd. Wie heeft er afgelopen week echt goede squats gedaan? Gewoon die echt... Ik kan squats. Ja, oké. Ja, een van jullie, degene die als eerste hier staat, mag even voordoen. Dan gaan we een soort van personal training doen. Dan kun je gelijk je business starten en je Instagram-account opblazen en zo. Wil jij even voordoen hoe een squat eruit ziet? Dan mogen jullie allemaal gaan staan. Als je knieën oké zijn en je voelt je comfortabel. Hop. Ja. Oh nee, dat is oké. Dus ik vertaal wel. Dus daar gaan we. Dit wordt de squat. Iets breder dan schouderbreed staan. Iets breder dan schouderbreed staan. Tenen wijzen iets naar buiten. De tenen wijzen iets naar buiten. Handen op de schouders. Handen op de schouders. Staan we dan met z'n allen. Zo naar buiten. Hoppa. En je kan zelfs met je zitvlak de stoel raken om het makkelijk te maken. Zullen we er 10 doen met z'n allen? Ja, daar gaan we dan. 1, 2, 3. Peter doet niet mee. 4, 5. Netjes. 6, 7, 8. Nog 2. 9. Doet ook mee. En de laatste. Yes. Dankjewel. Hey, super. Hoppa. Ja. En Peter deed niet mee. Ja. Dankjewel voor het water. Ja, zelfs de hulphond raakt in paniek door deze beweging. een lievertje. Ja. Mooi, mooi. Nou, supermooi. Helder hoe je een zaal, een groep mensen in beweging brengt. En niet alleen gaat om de beweging, maar natuurlijk de achterliggende dingen. Ik vind het supermooi om te zien. Zo heb je nog heel veel verschillende dingen uiteraard die je toepast. En vaak ga je, ben je een dag met mensen onderweg. Of zoiets, of een halve dag. Of... Nou, het verschilt ook. Sommige trajecten zijn wat langer. Ja. Dan gaat het echt over transformatie van bedrijven. Moet je je voorstellen, als je dit soort dingen... Ja, niet de hele dag door natuurlijk. Maar als je leiderschapsskills leert door ervaring. Ik hou heel erg van leren door ervaring. Niet door lees dit boekje, kijk dit filmpje, whatever.
Maar jouw lichaam gaat door een ervaring. Door die ervaring begrijp je op een veel dieper niveau waar het eigenlijk om gaat. Zoals leiderschap, wat we net hebben gezien. Ja. De ervaring maakt dat. En ja, er wordt ook leuker van in mijn optiek. Dus, Ja. En je sport is ook gelijk gedaan. Toen ik een beetje aan het onderzoeken was en door je LinkedIn ging en al dat soort dingen... dat ziet er een beetje uit als het perfecte plaatje, moet ik zeggen. Het plaatje ook, hè, maar ook alles wat er voorbij komt. Ergens onderweg in dat hele traject ben je ook nog ergens getrouwd met een prachtige vrouw, Lotte. Er kwamen kinderen, het perfecte plaatje ging verder, zou je kunnen zeggen. Maar toch staat er op de uitnodiging dit. Menno Bakker leefde als een echte daredevil, altijd op zoek naar de volgende grens, de volgende overwinning. Totdat het leven hem iets gaf wat hij niet kon plannen, trainen of controleren. Wat gebeurde er? Stilte. Ja, eigenlijk gebeurde er heel veel. Maar het was een moment voor mij. En ik hou heel erg van introspectie in mezelf leren begrijpen. En waarom ben ik dan zoals ik ben, et cetera. Onze tweede dochter, derde kind. Vrouw zwanger. Volgens mij zat ik in Afghanistan toen ze zwanger was. Niet toen ze zwanger werd, maar toen ze zwanger was. En nou, dan kijk je uit naar de geboorte. Dat is toch altijd wel bijzonder. Omdat ik nooit op een heel diep niveau kon invoelen. Dus vaderschap is voor mij heel lang, en tot op dit moment ook, best wel lastig. Het gaat niet vanzelf. Het is niet dat stofje dat ik denk, oh, weet je. Ook mijn rol van vaderschap en het beeld dat ik heb gekregen van huis uit, ik miste daar wel dingen. Maar op die desbetreffende dag dat mijn vrouw aan het bevallen was, waren we in Utrecht. En ze bevalt en het kindje wordt geboren. En het kindje ademt. En ineens hoor ik haar zeggen, ja, het is niet goed. En ik zie zo een verpleegkundige en die zegt, ja, ik zie wat je bedoelt. En ik weet dat ze het heel vervelend vindt dat ik dat zeg. Want 30 seconden later zei ze, weet je wel, vol met liefde. Maar het is wel goed. En ik kijk en boem, stress. En ik denk, wow, wat is er dan, wat is er dan, wat is er dan? Want ze ademt toch, ze ademt toch, ze ademt toch. Ja, de oogjes. No way. En toen zei ze, ja, volgens mij is ze vertoont tekenen van Down-syndroom. Boom, en toen ging mijn lichtje uit. En ik viel niet op mijn knieën, maar ik hurkte zo en mijn hele lichaam was aan het trillen. En ik zat op de grond en ik dacht, oh nee, niet bij mij, weet je wel. Ik maakte vroeger grapjes over mensen met Down-syndroom. En we hebben altijd gezegd, elk kind is welkom. En dat is het ook. Elk kind is welkom, elk kind is welkom. Maar dat ik dan een kind mag ontvangen met Down-syndroom, dat paste zo niet in mijn beeld. En mijn hele lichaam disconnecte dus. Daardoor, ik heb echt jarenlang echt schaamte ook ervaren. Ik meende Denemarken worden er geen kinderen meer geboren met Down-syndroom. Die worden allemaal gedood in de buik van de moeder. In Nederland, ik meen 90% van alle diagnoses waarbij de NIPT-test negatief uitvalt, boem, abortus, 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 abortus. Gewoon dood, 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 dood. Gewoon kinderoffertjes. En ondanks dat zou ik nooit kiezen. En ik snap ook de schaamte en de schuld en de pijn die daarbij hoort. Volledig, dus 0 veroordeling. Want er zijn echt wel momenten dat ik heb gedacht, ja, weet je wel, 4 letterwoorden. Dit is gewoon niet wat ik wil. Dit is gewoon niet wat ik wil. Maar waar het eigenlijk om ging, is dat ik had niet de liefde in mij om haar te kunnen omarmen. Heel veel liefdeloosheid, heel veel hardheid. En die klap in mijn lichaam, en weet je, dit was het voor mij. Voor andere mensen is het vaak iets anders, of een trauma of een misbruik. Dat hakte er zo in bij mij, dat mijn hele wereld daarna in een soort van rare waas terecht kwam. Maar ook echt voor jaren. En ik zou nooit zeggen, ik vlucht weg voor mijn gevoel. Maar in retrospect, ik kon eigenlijk niet meer voelen. Waardoor ik nog meer de neiging had om nog meer extreme dingen te doen. Op alle gebieden. Tot het moment dat we bijna in een scheiding lagen. Of we lagen in een scheiding. Omdat ik voelde niet.
Er was zoveel onderdrukt in mij en steeds extremer. En of het nou gaat over alcoholgebruik en misbruik. Ik zou nooit zeggen dat ik een alcoholist was. Maar ik deed wel echt bizar veel om elke dag toch een beetje te drinken. Maar ik drink niet een hele fles leeg. Maar ik dronk wel, want dan voelde ik weer wat. Nou heeft in jouw leven eigenlijk... Kijk, je bent zoon van een dominee. Dat is geen garantie dat je dan zelf ook tot geloof komt. Het komt zelfs veel vaker voor dat het niet het geval is. Maar je hebt wel een moment gehad in je leven dat je heel bewust tot bekering kwam. Hè? Dat het een eigen persoonlijke keuze werd. Je was toen 17 of zo, iets? 19, 20 ongeveer, 19, op de Evangelische Hogeschool. Ja, precies. Dus daar gaf het een klik voor jou. En daarna eigenlijk tot bijna zeer recent... is het een soort continu up-down. Je kunt niet zeggen een liefde-haatverhouding. Je bent, geloof ik, wel steeds bewust geweest van het bestaan van God. Maar op een of andere manier ook veel afstand gehouden. Hoe zou je dat er zelf omschrijven? Ja, ik was volledig overtuigd van de waarheid. Daar had ik geen twijfel over. Maar door mijn onvermogen... Welke waarheid? De waarheid dat Jezus echt is gekomen als zoon van God. Om herstel te brengen. Zodat er een brug kan worden geslagen. Waarbij in alle leegte, in alle duisternis... zeg maar, alles wat je vasthoudt, wat jij in je hoofd stiekem met je meedraagt... dat daar bevrijding voor is, dat daar vrijheid voor is. Dat daar, zeg maar, de liefde in plaats van liefdeloosheid... de constante veroordeling die we soms in ons hoofd hebben... dat stemmetje, waar die ook vandaan komt... dat daar vrijheid van komt. Dat je in je ontspanning, dat je bijvoorbeeld zelfliefde... dat je echt van jezelf kan houden. Nou, de komst van Jezus, ik heb daar nooit aan getwijfeld. Maar ik verkoos, soms ook steeds bewuster... ik verkoos voor iets wat ik zelf kon controleren. Dus mijn eigen dopaminebehoefte, waar je het ook vandaan haalt... ik bedoel, het kan seks, nicotine, alcohol, whatever... wat het voor jou doet, TikTok, het is allemaal dopamine. Ik begon mezelf steeds meer op de troon te zetten. Menno centraal. En niet bewust, want ik was nog steeds nederig. En nog steeds dienstbaar. En nog steeds wilde ik andere mensen helpen. Maar om te voelen dat ik leefde... verkoos ik niet om naar Jezus te gaan. Ook omdat Jezus steeds meer verder uit beeld raakt. En het besef wat nu als God echt goed is. Wat als hij echt herstel kan brengen. En hij wil het ook. En hij heeft alles gedaan. Het enige wat je moet zeggen is... Jezus, ik wil dat herstel van u. Hij kon het gewoon niet uit mijn bek krijgen. En ook twijfel over bepaalde theologieën. Weet je wel? De volmaakte wereld. En hoe kan je dan een kind krijgen dat... Of weet je, we hebben ook mijn vrouw heeft miskramen gehad. Ja, leg die eens even uit. In de perfecte wereld waarbij er geen ziekte is hier. Nou, is er wel. Is de bedoeling? Nee, want waar we naartoe gaan, waar we naartoe mogen... waar de uitnodiging voor is, daar is dat niet. Maar de ervaring hier nu, iedereen heeft een bepaald soort pijn. Iedereen heeft een bepaald soort trauma. En voor mij was dat het moment dat mijn lichaam echt in kramp zat. En ik denk dat het wel 8 jaar heeft geduurd... dat ik besefte, ik leef gewoon in rouw. Dus voor degenen die van theorie houden, de Kubler-Ross-curve... heel veel ontkenning. En boosheid. Wauw, ik kon echt... Switch. Beter dat je niet voor me staat. Ik ook echt willen vechten met mensen. Ja. En dan de kwetsbare beschermen is heel mooi... om de agressor aan te vallen, maar de agressor die komt ook ergens vandaan. Ik vond het prima om te vechten. Ja. En dat stukje aan de ene kant controle willen houden... en aan de andere kant het onvermogen ervaren... dat is ook iets, je noemde het zelf al... was niet alleen rondom de geboorte van Abigail... maar is eigenlijk in het vaderschap in het algemeen. Ze verschijnen niet op appel. Nee. Dus je stuurt eigenlijk op een of andere manier de groten der aarde. Je zit met multimiljardairs aan tafel en geeft daar sturing aan. Maar op een of andere manier is het eigen gezin ingewikkelder? Ja, veel ingewikkelder. Ja. Ook als je traint, en ik hou heel erg van het woord authenticiteit. Ik zie dat als een soort van gelouterd door vuur. Echtheid. Gewoon super echt. Echt authentiek. Niet gemaakt.
Zeker deze wereld. Oh, laten we alsjeblieft meer echt zijn. Zoveel ontspannen. Maar dat pakje aan, weet je wel, dat voorkomen... Ja, dat kan je wel sturen naar buiten. Maar hoe meer je naar binnen gaat... en dan jouw privécirkel is dan al kwetsbaarder... laat je meer van jezelf zien. Wauw, wat een worsteling. Want mijn vader als dominee... en ik ben hem eeuwig dankbaar. En ik heb echt een groot hart vol liefde. En we hebben het supergoed samen. En ik ben zo dankbaar. Hoe hij is voorgegaan in trouw... en hoe hij ons heeft beschermd... en hoe hij voor ons heeft gezorgd. Maar hij was er niet voor mij. Waarbij ik zou wensen van... pap, kunnen we spelen? Nou, papa was bezig buiten. En ik kon dus ook niet afkijken van hoe moet je dan zijn als vader? Of hoe werkt het dan als man? Dus de masculine wereld van Defensie, ja, dat waren ook een beetje vaders voor mij. En dat is de uitdaging. Ook daarin merkte ik weer het echt houden van je vrouw. Of van je man, afhankelijk van je situatie. Als vrouw. En het echt houden van je kinderen. Ja, er zit zoveel liefdeloosheid in mij. Ik ben zo hulpbehoevend. Ik ben de gehandicapte. Ik ben degene met een beperking, totaal. Ik ben gedreven en ik leg de lat dan hoog... en dan denken mijn kindjes, ja, papa, weet je wel... kan ik dat ooit bereiken? Dat hoeft helemaal niet. Maar ik ben ook heel veel kritisch geweest. Weet je wel, papa die zegt nee, oké, moet beter. Wow. Ja. Dat is gewoon het eerlijke verhaal. En ook terwijl ik hier zit... Kleur bekennen voor mij is ook gewoon zeggen... gewoon alles wat fout is, mag gezegd worden, moet gezegd worden... want anders ben je niet welkom. Als jij denkt, ik mag hier wel zitten in deze ruimte... maar dit durf ik niet te zeggen, hier ervaar ik zoveel schaamte. Dit zou ik nooit zeggen. Oké, dat is een vorm van gevangenschap. Dat is angst, hè? Schaamte, angst voor afwijzing. Ja. We gaan, voordat we nog kort iets dieper ingaan op je geloof... ontwikkeling, zou je kunnen zeggen, wat God in je leven voor je betekent... luisteren we even naar een nummer wat je overlegd hebt met Guido... en dan komen we hier zo nog eventjes terug. Zullen we dat doen? You asked me to let go, but I thought I knew better. Afraid of surrender and what I don't know. I've always had a plan, but now I'm so weary and I can see clearly, forgot who I am. So won't you make my eyes, my ears, your ears, my tears, your tears. And won't you make my hands, my feet, your feet, my dreams, your dreams. I give up control. Body, mind, and soul. Can do this on my own. No. I give up control. Can I speak honestly? I still got some questions, still frightened attention and need so relief. Yes, I'm no Superman, this is my confession. Been learning my lesson, help me understand. So won't you make my eyes, my ears, your ears, my tears, your tears. And won't you make my hands, my feet, your feet, my dreams, your dreams. I give up control. Body, mind, and soul. Can't do this on my own. I give up control. I'll raise my voice and sing. I'll raise my voice and sing. I'll be left to bring. I will raise my voice and sing. I will raise my voice and sing. I will raise my voice and sing. 'Cause I've got one thing
Ja, Menno, tot slot, we gaan dat afronden. Dit nummer uitgezocht, I Give Up Control. Door alles heen, de dingen die je ook hebt gezegd... is ook wel zichtbaar geweest dat je graag controle houdt. Graag de dingen perfect doet. En eigenlijk is daar, ondanks het feit dat vanaf je 19e, zeg maar, up en down... God meer of minder in je leven aanwezig was... is er toch een soort twist gekomen, niet lang geleden. Wat gebeurde er? Het is ook weer onderdeel van een reis. Dus een commitment aan Jezus, in mijn beleving dus ook... ik kan er ook van wegglijden, ik kan ook lauw worden. Er staan genoeg voorbeelden in de Bijbel... waarbij mensen super enthousiast starten... gewoon totdat het moeilijk wordt of niet meer leuk is... of bij mij dan het gevoel heel lang uitblijft... en dan alternatieven gaan zoeken. En heel veel Bijbelverhalen over. Maar vriend Rutger zit daar, yes... Waanzinnig. Wij hebben samen op Curaçao gezeten. Toen ik hem voor het eerst zag, dacht ik... weet je wel, bij jou dacht ik, dit is de verschijning. Bij Rutger dacht ik, als Prince Charming. Echt, wat een vent. Een voorbeeld van een militair. En God heeft hem gebruikt op heel veel manieren... omdat naar hem kon ik luisteren. Dus er kwamen woorden uit zijn mond... waarvan ik denk hij ook dacht van... yo, waar komt dit ineens vandaan? Zoveel waarheid, zoveel echtheid... maar ook robuust en ook eerlijk. En ik geloof dat vriendschap... echte vriendschap is echt nodig... waarbij je op zo'n niveau kwetsbaar kan worden. En ik bedoel, met jullie ben ik ook kwetsbaar. Ik bedoel, het kan ook allemaal resultaten hebben die ongewenst zijn... en iedereen kan er wat van vinden. Vriendschap, geen enkele veroordeling. Zeg maar, alle rotzooi die ik heb uitgehaald... durfde ik bij hem te zeggen. Een soort van belijdenis van zonde... wat er dan in de Bijbel staat... is gewoon het... uitspugen van alle duisternis die in je zit. En dan kijk je in de ogen van iemand die zegt... hé, maar jij bent oké, vriend. Weet je, het is gaaf, dank je wel zelfs. Dat je jezelf laat zien. En wij hebben in de loop der jaren meerdere momenten meegemaakt... waarbij God hem echt heeft gebruikt om mij te corrigeren. Om mij aan te vuren. Om dat hart weer mij te veranderen. En ook om alle verslavingen die ik had opgebouwd... om mezelf maar te bevredigen. En om maar dat gevoel van leven te krijgen. Al die verslaving op al die gebieden. Ik heb nooit veroordeling ervaren. Maar ik heb wel waarheid en liefde ontvangen. En dat is wat mij uiteindelijk heeft veranderd. Want dat is het hart van Jezus. Precies, dat is ook hetgene wat je vanuit de Bijbel herkent, zeg maar. Dat God je niet veroordeelt. Maar dat hij je uitnodigt om bij hem te komen... omdat hij je iets te geven heeft wat je nergens anders kunt vinden. Want je hebt het op veel plekken gezocht. Heel veel plekken. Ja. En wij, nou, hoe noemen we dat ook weer? Poep met glazuur. Dat is het, want de buitenkant is super lekker. En zoet. En ziet er fantastisch uit. Zo'n soort van zo'n torentje. Dan denk je, oh, lekker. En dan neem je 1 hap. En dan begin je heel snel te merken van, wow. Het is niet oké, vriend. Dit is niet lekker. Alleen de eerste hap is altijd lekker. De eerste hap is altijd lekker. Waar je het ook zoekt, de eerste hap is altijd lekker. Totdat je het consumeert. En dan ben je weer leeg. Sterker nog, heb je meer nodig. En wij maken er grapjes van ja, poep met glazuur, willen we niet naar terug. Maar het blijft altijd lekker. Verleiding, hoe het ook tot jou komt, blijft altijd aantrekkelijk. En nu met de hele AI-avonturen, het is geweldig. Zeg maar, jij hebt een behoefte, je krijgt alles wat die behoefte vervult... totdat je weer leeg bent, totdat je weer leeg bent, totdat je weer leeg bent. En de snelheid waarmee je die behoefte wilt bevredigen... die wordt steeds groter. En uiteindelijk staat er dan in de Bijbel... dat leidt tot de dood. En die heb ik ervaren, ook in mijn denken. Hoe meer je tot je neemt van dingen waarmee je zelf denkt... dat voelt goed, dat voelt goed. En je volgt je gevoel, je volgt je hart, allemaal goed. Maar er komt een moment dat je zo leeg bent, zo koud bent... echt geen uitweg meer ziet. En dan denkt je hoofd, waarom ben ik hier eigenlijk? Ja. Wat verandert dat ook voor jou in je gezin, in je huwelijk? Wat heeft het met je gedaan? Dat kan je beter aan hen vragen. Dat is inderdaad zo, ga ik doen. Ja, maar in het kort...
En het is ook best wel recent. En het is niet zo van, oh, is het dan een opleving? Nee, het is geen opleving. Er zit een ander mens. Omdat wat hier werd gezongen, echt supermooi uitgevoerd. Het opgeven van controle, of het beheersen van je omgeving, is heel vaak gekoppeld aan een onveiligheid die je probeert te controleren. Dus je vermogen om je diep te verbinden met andere mensen wordt heel erg geblokkeerd door jouw noodzaak om te controleren. Dus heb je trauma in je leven waarbij je zo bent afgewezen, waarbij je zo bent verraden of opgelicht of pijn hebt ervaren of misbruikt. Ja, tuurlijk ga je vanaf dat moment je eigen grenzen stellen en je barrières. En de uitingsvorm daarvan is vaak een vorm van controle. En soms kan het zijn dat je niet meer eet ook. Dat is ook een vorm van controle over je eten. Maar het gaat ten diepste over, mag er iemand echt van je houden? En bij de totale imperfectie van liefde in mensen weet ik, het is niet een geloof, ik weet, ik beleef, ik ervaar in mijn denken, in mijn gevoel, in mijn wezen, in mijn lichaam, die perfecte liefde, dat is Jezus. Kan alleen God je geven, ja. Alleen door God. Dus weet je, succes met het zoeken op andere plaatsen. Weet je, als je klaar bent met zoeken, laat het even weten. Maar de echte verandering komt als je zegt, oké, Jezus, I surrender. Ik geef op. Ja, mooi. Tot slot, de titel van vandaag was een officier leert de kracht van kwetsbaarheid. Is dit wat je daaruit krijgt? Aan de ene kant kwetsbaarheid en aan de andere kant heb je de grootste rijkdom gevonden die je kon wensen. Hoe vertaal je dit? De kracht van kwetsbaarheid is voor een groep van een paar honderd mensen eigenlijk al je rotzooi durven neerleggen. Is niet om hier te zitten en te denken, oh, ik heb een reputatie. Want stel nou dat mensen dit horen en het zijn potentiële cliënten, ja, dan gaat mijn hele vermogen om geld te verdienen gaat weg. Want dan denken ze, hey, wat een vervelende vent zit daar. Of wat een gebroken man. Ja, die gaan we niet inzetten. Ik geloof dat het zich omdraait. Het zijn allemaal leugens die in mijn hoofd zitten. Dat ik mijn reputatie moet controleren. Hey, dat is even een uitputtende reis die je aan jezelf geeft. En dat ik hier mag zitten in gebrokenheid, in imperfectie, in het vaak niet weten. En ik ben wel gedreven en ik hou van avontuur en ik hou echt van mensen. Maar ik ben ook zo gebroken. En dan te zeggen, hé, maar als alles wegvalt, hè, stel dat je op die dag wakker wordt, waarbij je weet, of niet eens weet, dit is de laatste dag van mijn leven. Dat je die dag ingaat en denkt, en ik heb geen spijt, want ik heb de juiste keuzes gemaakt. Want de tijd die voor mij ligt, als dit hulsje sterft, voor mij is het aftellen. Dus ik bedoel, volgens de statistiek is het nog iets minder dan 40 jaar. En het is gewoon voorbij. Dus mijn besef van de waarde van tijd, gecombineerd met waar gaat je aandacht naartoe? Want je kan heel veel tijd hebben, maar als je aandacht verstrooid is, ga je nog steeds nergens naartoe. En daarom, in het Engels zeggen we ook, pay attention. Je betaalt met aandacht. Aandacht is de currency. En voor mij, die aandacht, die gaat naar Jezus. Ja, mijn overgave aan Jezus. Mijn kleur bekennen is Jezus. Jezus is echt de koning. En hoe het eruit ziet, eerlijk, ik weet het niet. Dat spelletje wat we net deden, superleuk. Dat onbekende opzoeken, superleuk. Ik weet het niet. En het is oké. Ik wens je daarbij van harte God zegen toe. Ontzettend bedankt, Menno, voor je komst hier. Voordat ik zo nog af ga sluiten met gebed, luisteren we eerst naar het nummer Staak de strijd. Zullen we gaan luisteren? Sterke held, ik kijk naar jouw gevecht. Je sterke rug lijkt elke dag een beetje minder recht. Geef je hand en geen gebalde vuist. Ik kan niets geven zolang jij voor mij je handen sluit. Je kunt de strijd tegen jezelf niet winnen, al vecht je door tot aan de dood.
kunt er niets tegen beginnen. Dus waarom hou jij je groot? Staakt de strijd. Dit is niet langer jouw gevecht. Verlies jezelf, dan win je echt. Geef het aan mij. Stop je verzet. Staakt de strijd die ik gewonnen heb voor jou. Omdat je die nooit winnen zou. Geef het aan mij. En word gered. Sterke held, geef mij je woede maar. Als jij je overgeeft, ligt hier de overwinning klaar. Laat het los en geef je last aan mij. Ik heb gevochten aan een kruis, zodat je vrij kunt zijn. Je kunt de strijd tegen jezelf niet winnen, al vecht je door tot aan de dood. Je kunt er niets tegen beginnen, dus waarom hou jij je groot? Staakt de strijd. Dit is niet langer jouw gevecht. Verlies jezelf, dan win je echt. Geef het aan mij. Stop je verzet. Staakt de strijd die ik gewonnen heb voor jou. Omdat je die nooit winnen zou. Geef het aan mij. Als je uitgeput bent, kom tot mij. Als je moe gestreden bent, ik sta aan jouw kant. Als je stil kunt zijn, als je mij als God erkent. Staakt de strijd. Dit is niet langer jouw gevecht. Verlies jezelf, dan win je echt. Geef het aan mij. Geef het aan mij. Geef het aan mij. Geef het aan mij. En word gered. Ja, staak de strijd. Dat is eigenlijk de boodschap die hier... Oh ja, kom er gezellig bij, joh. Ja, ik was niet helemaal duidelijk. Nee, was niet helemaal duidelijk. Nee, was niet helemaal duidelijk. Blijf staan. Dat mag. Wat wil je? Wat voelt het meest comfortabel voor je? Ja, zitten. Nee, ik blijf Zitten. staan. Oké. Staak de strijd. We hebben het verhaal van Menno gehoord. Hoe hij de strijd opgegeven heeft na zoveel gestreden te hebben. En misschien is er voor jou veel herkenning in ook. In diezelfde strijd, op welke manier dan ook. En ook veel herkenning in welke afslagen je dan hebt genomen... om een bepaalde leegte die in je kan zijn op te vullen. Want die leegte kan er zijn. Wanneer je leven zoals we zelf willen leven... dus niet zoals God het heeft bedoeld... dan ontstaat er een onoverbrugbare kloof tussen God en ons. En die leegte zoeken we op te vullen op van allerlei verschillende manieren... zoals we het ook hebben gehoord vanmorgen. En om steeds maar weer erachter te komen... dat de houdbaarheidsdatum van dat geluk zo kort is. Dat het voorbij gaat. En misschien ben je aangesproken, voel je dat God jou
hart aanraakt? Heb je ook het verlangen om het offer wat Jezus heeft gebracht... Hij kwam naar deze wereld, hij bracht het offer voor jou en mijn zonde. Hij betaalde de prijs om het weer mogelijk te maken... dat we opnieuw met God verbonden worden. En als jij zegt, ook vanmorgen... ik wil die strijd opgeven. Ik wil dat offer aannemen uit Jezus' hand. Die zegt, kom tot mij, alle die vermoeid en belast zijn. Ik wil je rust geven, vrede geven, hoop geven. Dan wil ik je gelegenheid geven om die keuze ook te maken. Waarom zou je hier vandaan gaan? Waarom zou je je niet herinneren als het moment waarop Menno... voor de special in Apeldoorn was? Dat was de dag dat ik de strijd ook gestaakt heb. Me overgegeven heb, me toevertrouwd heb aan Jezus. En het offer dat hij ook voor mij heeft gebracht, heeft gegeven. We gaan zo bidden en nu je er toch staat... ik ga Menno vragen om met het gebed te beginnen. En ik zal dat overnemen. En tijdens het gebed wil ik iedereen vragen... nog een moment zijn ogen gesloten te houden. En dan wil ik je de gelegenheid geven om de daad bij het woord te voegen. We hebben veel gehoord over hoe belangrijk het is om soort iets te doen wat je ook kunt herinneren. Hoe doe je dat? Door even oogcontact met mij te maken en duidelijk je hand op te steken. Als jij zegt, ik wil ook die strijd staken. Ik wil het offer dat de Heer Jezus voor mij heeft gebracht aannemen. Ik verlang ernaar om met hem geconnect te worden. En rust, vrede, hoop te krijgen. Hoop ook die over de grens van de dood gaat. En dan zal ik dat beantwoorden en het gebed afsluiten. Zullen we samen bidden? Mag ik jou uitnodigen om daarmee te beginnen? Goed. Koning Jezus. Heer, dank u wel dat u alles heeft gegeven om ons te helpen. Om ons te redden. Om ons te ontmoeten in onze eenzaamheid, leegte, onbegrip. In onze pijn en verdriet. Heer, als u echt goed bent. Als u echt het leven vertegenwoordigt. Als u echt het licht bent. Heer, wees dan welkom. Heer, geen enkele dwang. Heer, u zal nooit mensen dwingen. Want we zijn vrij. U heeft ons vrijheid gegeven om te kiezen. Geen enkele dwang. Heer, maar u geeft een handreiking. En u bent bereid om altijd te komen als wij u uitnodigen. En zoals wij hier zitten... En ik ook, Heer, vanuit alle nederigheid en imperfectie... en alles wat ik niet ben, Heer. En, Heer Jezus, wees welkom. En elk hart dat zich wil openen voor u... dat wil openstaan voor uw geschenk... Heer, elk hart, Heer, ik wens dat het verbonden wordt met u vandaag. En Peter, je mag het overnemen. Ja, terwijl iedereen nog een moment zijn ogen gesloten houdt. Als jij voelt dat Jezus je hart aanraakt. En jij wil jouw leven in zijn hand leggen en aan hem toevertrouwen. Laat die mogelijkheid niet vandaag voorbij gaan. Maak die keuze. En die kun je maken door even oogcontact te maken. Duidelijk je hand op te steken. En ik zal dat beantwoorden. Als je dat wilt, doe dat dan nu. Steek je hand maar op. Dank je wel, ik heb je hand gezien. Ik heb je hand gezien daar achterin. Dank je wel, ik heb ook jouw hand gezien. Ik heb ook je hand gezien daar. Dank je wel, ik heb ook je hand gezien. Ik heb ook je hand gezien. Ik heb ook je hand gezien daar achteraan. 2. Dank je wel, ik heb ook je hand gezien daar. Dank je wel, ik heb ook je hand gezien hiervoor. Dank je wel, ik heb ook jouw hand gezien. Heer God, ik wil u zo danken. Ik wil u zo danken voor en ieder die zijn hand heeft opgestoken. Zijn hart voor u wil openzetten. U uitnodigt om in het leven te komen. En ik wil u zo bidden, Heer, of u in het leven van deze mensen wilt doen wat u belooft. Heer, u wil een helper zijn. U wil ons voorbeeld zijn. Heer, het is niet altijd makkelijk om u te volgen. Maar het is wel hetgene waar we echt de vreugde in ons leven uit kunnen ervaren. Het is iets waar we hoop van krijgen. Want u zegt, het leven houdt niet op hier en nu. Maar gaat over de grens van de dood verder. En u zegt, ik zal een nieuwe wereld scheppen. Waar pijn, dood, verdriet en ziekte niet meer zal zijn. Maar ook hier, in deze tijd, te midden van deze gebroken wereld...
Waar ook al zijn we uw volgelingen nog steeds dood, ziekte, moeilijkheden, uitdagingen zullen zijn, zal dat in zo'n ander perspectief komen. Dan zal pijn anders voelen als er troost is. Dan zal moeite anders voelen als er hoop is. Heer, ik wil u zo bidden voor een ieder die zijn hand heeft opgestoken, om dat in hun leven zwaar te maken. En voor een ieder die hier zit, waarvoor dit misschien nog wat te ver weg is. Misschien een eerste ervaring. Ik wil u bidden, Heer, raak ook hun hart aan. En ik wil je uitdagen om op zoek te gaan. Want God zegt, wie mij zoekt, zal mij vinden. En dat wens ik je van harte toe. Dank u wel, Heer, voor uw goedheid en uw trouw en uw onvoorwaardelijke liefde. In Jezus' naam. Amen. Ik kan jullie alleen maar van harte feliciteren als je die keuze hebt gemaakt. En ik wil je uitnodigen om misschien straks even... achterdeur 3 is een boekenhoek. Niet verplicht, voel je vrij. Maar daar ligt een gouden envelop. Die is voor je beschikbaar. Om mee te nemen zit een boekje in. Wat je ook helpt om eventuele vervolgstappen te zetten. Hoe nu verder? En ik wil je uitnodigen om daar één mee te nemen. Heb je geen Bijbel en wil je wel graag een Bijbel hebben? Er liggen Nieuwe Testamenten in begrijpelijke taal. Voor iedereen die wil. Je mag er ook een van anderen meenemen. Zijn gratis. Dus maak daar gebruik van. Het is iets later geworden dan gepland. Excuses daarvoor. We luisteren nog naar 1 lied. Ga jij nog? Jij gaat komen, jij gaat dat doen. Ik hou hier op. Guido neemt het nu over. Een gezegende zondag. Ja, volgens mij rest mij nog heel weinig te zeggen. Menno, super bedankt dat je je attention hebt gepaid deze ochtend aan ons. En ik hoop dat we dat allemaal als waardevol hebben ervaren. We gaan inderdaad luisteren naar het laatste liedje, een feestje. En dan kunnen we lekker koffie gaan drinken, gaan eten. En verder een hele fijne zondag. Dank jullie wel. Ja, u mag lekker komen staan voor zover dat lukt. Lekker meezingen. Lord, you are good. Lord, you are good, and your mercy endureth forever. Lord,
voor uw komst en graag tot de volgende keer. Fijne dag nog.